Kunstencentrum in veranderingsproces. Tweede editie Ondernemersvakdagen. Het is vandaag 18 september en dit is het Pelemaatjournaal. Het Kunstencentrum Jeruzalem in Venray is begonnen aan het nieuwe seizoen met een breed cursusaanbod. Ondertussen zijn ze bezig met een behoorlijk en dringend veranderingsproces. Zo komt er meer samenwerking met externe partijen. Daarnaast wordt het aanbod voor jeugd en onderwijs vergroot met diverse projecten. De veranderingen hebben te maken met de cultuurbezuinigingen. Het bestuur heeft echter besloten om niet botweg te bezuinigen op bijvoorbeeld personeel, omdat de eenmalige kosten hiervan zeer hoog zijn en dit financieel veel nadelen oplevert. Dus waar we voor gekozen hebben om te kijken of we de bezuinigingen kunnen gebruiken om echt nieuwe ambities te formuleren, koers op de toekomst te zetten en vooral kijken we naar echt op de langere termijn dat we er over 10 jaar ook nog zijn. En daarvoor hebben we onze mensen, dus we proberen zoveel mogelijk onze mensen in huis te houden. Nieuw aanbod nodig, wat gericht is op de toekomst. Veel samenwerking met, wat ik net al zei, met andere partners. Dus, centrumfuncties zeg maar, hier in de culturele infrastructuur. Want wij vinden het nog steeds verschrikkelijk belangrijk dat kinderen en jongeren kennis maken met kunst en cultuur. Voor de cursisten zijn er ook enkele veranderingen. Vooral de muziekcursisten gaan hier veel van merken tijdens de les. Vroeger had we het idee van muziekles, pianoles of gitaarles krijg je 1-op-1 les, zeg maar, een docent met een leerling. Wij vinden dat we meerwaarde kunnen geven aan de cursussen door in groepslessen te geven. Dat is eigenlijk de grootste verandering. Groepsles is eigenlijk een beetje onze norm geworden. Wij vinden dat het onderwijs in groepen de individuele prestaties ook verhoogt. Daarnaast worden de verschillende disciplines zoals muziek, dans en beeldende kunst ook meer gecombineerd dit seizoen. Dit krijgt vorm in een projectweek. 3 keer per jaar doen we dat en dat kunnen we hier doen, maar ook in een verzorgingstehuizen, bejaardentehuizen, cafés, sportkantines, noem maar op. En naast al deze interne vernieuwingen wordt er ook door de gemeente nagedacht over hervormingen met andere instanties. Er wordt onderzoek gedaan naar een cultuurhuis, waarin de schouwburg, de bibliotheek en het kunstencentrum worden verenigd. Van der Velpen ziet samenwerking als noodzakelijk. En niet alleen uit financiële overwegingen, daar wordt vaak de nadruk op gelegd. Maar vooral om het effect en de impact in de samenleving te vergroten. En wij zien daar wel heel veel mogelijkheden in. Ja. Hoe het cultuurhuis verder gestalte zal krijgen is nog afwachten. Op dit moment wordt er door wethouder Peters gesproken met de betrokken partijen. De line-up van Zomerpop is zaterdagavond bekendgemaakt. Het festival vindt plaats op 13 en 14 oktober. Zomerpop wordt dit jaar voor de 27e keer georganiseerd door jongerencentrum OJC Watjang uit Oerlo. Daarmee is het een van de oudste popfestivals van Nederland. De line-up bestaat uit 17 acts. Zowel bands als DJ's zullen de 2 podia in Oerlo betreden. Er staan dit jaar regionale artiesten en Nederlands talent op het programma. Grote namen zijn onder andere DJ The Flexigun en MC Fit, liveband Skip and Die en DJ Kipski. De complete line-up is te vinden op de website. Vanaf dinsdag 25 september staat Evenementenhal Venray 3 dagen in het teken van de Ondernemersvakdagen. Dit is de tweede editie van de netwerkbeurs voor de zakelijke regio. Net als vorig jaar zijn er veel Venrayse bedrijven als exposant aanwezig. De editie van dit jaar heeft veel nieuwe initiatieven. Zo hebben we de MKB Limburg Ondernemersplaza. Dat is eigenlijk een stand van ondernemersvereniging MKB Limburg waar 3 dagen lang interessante presentaties te volgen zijn. We hebben Duitslandplein waar internationaal ondernemen centraal staan. En we hebben ook de BS Morgen Netwerkstraat waar Business Sociëteit Morgen eigenlijk leden met elkaar verbindt. Verder hebben we de Liestraat. Een aantal gerenommeerde automerken tonen de nieuwste zakelijke modellen aan het publiek. En zo hebben we dit jaar geprobeerd het evenement nog meer aan de ondernemer van nu aan te passen. De beurs is voornamelijk bedoeld om te netwerken en ook kunnen bedrijven zaken doen. Ze promoten hun producten en werken aan hun zichtbaarheid op de markt. De organisatie kijkt uit naar volgende week. Kinderen die houden van zingen en tussen de 7 en 11 jaar zijn, kunnen zich inschrijven voor de voorrondes van het VARA Kinderen voor Kinderen Songfestival. Je hoeft hiervoor niet naar Hilversum, want ook in Limburg worden voorrondes gehouden. Op 10 en 24 november zijn er audities in Weert en op 25 november zijn er voorrondes in Beek.
Kinderen die worden geselecteerd gaan door naar de provinciale finale van Limburg begin 2013. De winnaars nemen het in april tegen elkaar op in de liveshow die door de VARA op televisie wordt uitgezonden. Tijdens de finale wordt bekend wie de winnaar is van 2013 en een plek krijgt in het bekende Kinderen voor Kinderen koor. Het weer dan nog. Morgen is het wisselend bewolkt en zijn er opklaringen. Er vallen enkele buien, maar er zijn ook lange droge perioden. Het is koel en alleen tijdens zonnige perioden wordt het 's middags 15 graden. Tijdens een bui koelt het flink af. Donderdag wordt het 16 graden. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Op donderdag om 7 uur 's avonds is er weer een nieuwe uitzending van het PLMA-journaal. Ik wens u nog een hele fijne avond.